Steenlopers zijn schaarse gasten in en rond Amsterdam. Hier zit er een op de Kinseldam, nabij Durgedam. Centraal in beeld, hij wipt naar beneden, loopt naar rechts richting de volwassen kleine Mantemeul, die staat te poetsen. Kijk, dan komt hij weer even omhoog. Iets later is hij dichterbij gevlogen, ongezien, en zit hij op de stenen van de Nieuwe Dijk. Het beest is vrij gekleurd, met warm bruine gedeelte op zijn vleugels. Vrij zwarte tekening. En het is een mannetje in broedkleed. Hier heb je het zicht op Pampershaven, Flevoland. En dan ga je naar links, dan zie je de windmolens van Marken langskomen. Twee stuks, daar zijn ze. En je ziet hoe ontzettend breed die dijk is geworden. In vergelijking met de oude situatie, dit is het Kinselmeer. Intussen kan ik dichterbij komen bij de steenloper. Hij kijkt rond, kijkt ook omhoog. Mogelijk ziet hij een roofvogel overkomen of vertrouwt hij een meeuw niet. Nog een keer. En dan gaat hij maar weer even aan de wandel, waarbij we de kans krijgen om zijn fraaie borsttekening te zien. Stoer op de stenen, zoals we ze ook wel bij de Pier van de Muiden zien. Kijkt ons aan, mooi snaveltje. En hier een blik naar Amsterdam. Daar zie je Eiburg, even het beeld stilzetten. Eiburg, en je kijkt over de Kinseldam heen.